net 10 uur. Het is stil in Jorvert op een stritten. Op een enkelde knalnaai dan. Het hele dorp is aan het zwingen en drinken in de dorpskroeg. Een traditie. Het jet bij Jorvert. Ek voor de jongerij. Je hebt gewoon een dorpsgevoel. Ik ken dat net als... En dan is er nou altijd zo'n bij me wezen. Dat jet erbij. Dat jet erbij, ja. Het is, ja, mensen die van vroeger al kennen. En het is gewoon een... gezellig. Dat is het. Ik heb wel eens jet dat Jorvert ongeveer symbool staat voor het woord meerskip. Nou, ik denk voor een pad dat wel weer. Jorvert het wel een feeling van bij willen maalkoor dingen dwaan. En dit hier weet bijvoorbeeld maar de Christ net, maar dan wordt het maar altijd nijdiend. En dan eten we maalkoor en dan is er een quiz. En dan is er uw eigen band. En vuurwerk maalkoor. Dus niet iedereen voor zichzelf, maar alle maalkoor centraal om jou wien. Dat, ja, elk dorp heeft zijn eigen ritueel, maar Jorvert heeft dat ook. Jorvert wie het eerste dorp in Friesland dat een huis kocht voor een Syrisch gezin. Ik zal meerskips voorbeeld. Wij doen dat weer op ons wijze. En een soort mensen binnen mij actief en doen dat wat mij. En dat is Jorvert, ja. Ben ze je? Wat zei je? Ben ze je? Ja, dat hier met krek hoor. Ze ben je net. En ik dacht dat is ik maar beter om dit zat te zien. Maar om alle voeren gaat het café dicht. Elk gaat naar zijn eigen plak, of vreun, of borlje. Om 12 uur wordt er klonken op het nijier. Maar zodra de champagne op is, giet elke niet in de stritten weer op. Of naar het kerken, want dat is een traditie. Een urenlang onbaar de klok lieden. Ja, dit jet erbij. In Jorvert moeten we om 12 uur nachts. Als het na hier begint, dan moeten we de klok leren. Om de beurt. En dat is altijd al zo weg. Ja, nee, volgens mij is dat altijd al zo best. Leuk werk, hè? Ja, ik doe de lichte klok, dus het valt ik nog ta. Maar het maakt wel een beetje ritme, wist je wel? Dus er was wel contact ik met die mede-kloklieder. Oh ja. Want anders dan klinkt het net goed. Ja, voor het nieuwe jaar. Het goede begin, hè? Het hoogtepunt is vanzelfs het vuurwerk. Voor 1200 euro giet er de loft in. En dat is, hoe ken het ik hoors, meer skippelijk kocht. Is dat een genieten, dit? Ja, is dat toch geweldig, of net? Het is geweldig, hartstikke mooi, joh. Dus, en dat het... Mooi begin van Nijier. Wat zei Het mooi begin van Nijier, ja. Ja, hartstikke mooi. En dat is echt een heel soort. Nou, ja. Het is al niet samen van dit dorp. Maar dit al per hier is dat nou samen, maar ja, dat is gewoon geweldig. Het verdringen het geweldig stukje vuurwerk. Dat is mooi. Denk om naar heren. Je hebt een goed beschermd, toch net? En als de laatste knal in de west hebben, knalt het nog even verder in het café.